wel eten. Silicapillen? Ja. Oh, lekker heet. Heet het Jimbult? Ja. Ja. Heb je hem die zelf maken? Ja. Begin stel je hier? Ja, maar net de onderste strook, want daar leest de stikkels. En dat komt wel krek, hè, zo'n kuilbult. Ja. Want hoe makkelijk is het een goede kuilbult? Goed plastic erop staan, het zonne goed zien omgooien en dan wordt het vanzelf koel. En net stiekem de hoendesje, maar dan heeft het weer wat lucht krijgen, dan wordt het net goed koel van. Dus je moet er al wat verstand van hebben. Ja. Doop is eigenlijk wel de zwielman. Ja. En is er ook een aparte techniek van nodig? Ja. Vertel eens. Dan pak je het saus, dan maak je natuurlijk welke kant het, dan maak je huis weer erin, want dan slit je heleboel oor. Hoeveelste snee is dit? Redden. Oh, dat is wel aardig, hè? Ja. Heb je hem een goed gas hier gewoon? Jawel. Dit groeit ik een beetje minder, maar daar heb ik nog wat. Het groeit een beetje harder. En dat is het meestal dat het ophelst. Ja. Is dat het leukste of is dat het beste? Nee, het maakt mij niet heel veel uit. Want de vorige snee, die snee daar, de vierkant inrijden. Dit ga je snijden worden daar. En daar eet ik daar en daar. Zo. Dus het is een best hier. Ja. Net dat het heet waarde. Nee? Zo'n 30 graden. Nee, want dan is het warm om te werken? Ja, dan zwet je wat in de delen. Dan moet je soms stoppen en dan wil je wel wat drinken, moet je weer naar huis en weer wat wetten pakken en zo. Ja, en dan kun je net lekker trop werken. Nee. Maar ik hoop dat je het op het beeld kunnen krijgen. Doe maar aan en trouwen. Doe maar. En hoeveel uren ben je hem dan wel eens dwanden op een dag? Soms stikkels een hele dooi of 2 dooien. En soms gaan we het 10 uur terug. 10 uur, jongens? Ja. Nou, dan nog maar zo'n mooie lading.